de ZLM Tour, hoe was die? Ja, ik denk wel vrij goed. Jammer dat ik in de rit naar Buchten wat tijdverlies, 7 seconden. Maar ik denk dat ik wat tevreden mag zijn. Als je 3 keer tweede wordt, de puntentrui pakt en het heel goed doet met de ploeg, mag je dan tevreden zijn of had je toch liever die overwinning gehad? Iets tussen de twee. Het is altijd leuk aan het podium staan, ook ja, met de puntentrui, maar natuurlijk als sprinter ik wil winnen. En, ja, elke dag dichtbij, maar nooit gedaan, dus het is ook een beetje frustrant. Dit niveau kon ik vorig jaar ook al goed aan. En nu merken we dat ik sterker ben geworden. En volgend jaar hopelijk iets beter mijn best in de World Tour wedstrijden. We hebben wel een goede week gehad. Ik 3 keer tweede, Van Marle 1 keer tweede. Twee renners in de top 10 of 3 en de ploeg in klassement. Dus ja, het was niet slecht voor ons. Nou ja, ik denk dat we niet mogen klagen. Proloog was goed. Helaas zijn er steeds mannen net iets sneller als Tyler. En, maar ik denk dat we wel tevreden mogen zijn. We zijn ook maar met 7 man gestart en we finishen nu nog maar met 4. Dus ja, we mogen niet klagen. Maar die overwinning voor jou, die moet in dit seizoen nog een keer gaan komen. Ja, ik heb zoveel tweede en derde plaatsen en geen overwinningen. Dus ja, dat is een beetje druk. Maar ja, ik ga nog proberen en hopelijk kom vroeg in win. Is de Tour de France daar een mooi moment voor? Ik weet niet op dit moment als ik ga naar de Tour of niet. De ploeg gaat in de komende dagen een afspraak hebben en dan ik zal weten. Dus ik hoop het, maar ik weet niet.